Liaquat Mahwat Khan, ex-VHP'er, die is nu op de kandidatenlijst of komt mogelijk op de kandidatenlijst van de Pertje Luhur en wel in het reisdistrict Nikeri. Hoe gaat het met politiek Nikeri? Hoe gaat het met Pertje Luhur in het district Nikeri? Zijn zij gegarandeerd van een zetel in het reisdistrict? Van oudsher weten wij dat de Pertje Luhur, dat heeft de geschiedenis uitgewezen, steeds een zetel heeft weten te bemachtigen in het district Nikeri. Maar na de drama rond Waidu, wat zal er nu uit de bus komen? Daarover en over andere politieke actuele zaken spraken wij met Liaquat Mahwat Khan. Het interview is vastgelegd door Raj Mahango. Wat is als een boom geplant aan waterstromen die zijn vrucht geeft op zijn tijd? Welks loof niet verwelkt, al wat hij onderneemt gelukt. Niet altoos de goddelozen die toch zijn als kaf dat de wind verstrooit. Daarom houden de goddelozen geen stand in het gericht. Nog de zondaars in de vergadering der rechtvaardigen. Want de Heere kent de weg der rechtvaardigen en de weg der goddelozen vergaat. Lieve mensen, beste mensen, we zijn gekomen op het moment dat de CAS u nu een document overhandigt. Ten blijke van dat u voldaan heeft aan die wettelijke verplichting, dat uw stukken nu daadwerkelijk bij ons in behandeling zijn genomen. Heeft u dus ingeleverd. Mag ik u namens CAS dit aanbieden en vergeten de ter inzagelegging. Dank u wel. Heel hartelijk bedankt. Alternatief 20, afgekort A20, heeft zich aangemeld. En via u zeggen wij aan het Surinaamse volk, zorg ervoor dat we erbij zijn. Want het kan anders. Travas dicht. Wat we nodig nu hebben is ander soort leiderschap. In de afgelopen 50 jaar hebben we meer leiderschap gehad dat gericht is naar selecte groepen en naar familieleden. We merken dat steeds de politieke partijen die we gezien hebben, dat men meer gericht is op patronagepolitiek en nepotisme. En wat we nu willen hebben is ander soort leiderschap. Leiders die dienstbaar zijn en ervoor zorgen dat al de middelen van Suriname die we hebben eerlijk verdeeld worden. En wij denken dat alternatief 2020 dat wel kan doen. Waarom moeten mensen stemmen op A20? Men moet stemmen op A20 omdat wij bewezen hebben dat we een ander soort leiderschap kunnen profileren, een dienstbaar leiderschap. En wij zijn ook degene die willen introduceren een ander soort politiek dat we noemen dienstbare politiek. En dienstbare politiek heeft te maken dat is een politieke wijze waarbij men niet meer denkt aan patronagepolitiek of aan partijpolitiek, maar het is een politiek waarbij men denkt aan totaal Suriname, geheel Suriname, en dat men wil werken voor geheel Suriname en niet alleen voor een partij of voor vrienden in een partij of loyalisten in een partij of familieleden in een partij. In hoeveel districten? Concrete dingen die A20 wil doen. Andere partijen willen voor rechtenvrij materiaal importeren. Wat wil A20? A20 maakt zich sterk voor. Nog 2 andere pijlers van A20 zijn dat we strijden tegen het fundamenteel onrecht, want je kan pas goed bouwen wanneer je fundament goed is. En wij staan voor Suriname eerst. Tegen die achtergrond zijn er enkele pilaren waar A20 haar focus op legt. En dat is in de eerste plaats dat we gaan voor een sterk bestuur. Het bestuurlijk bestel van ons moet versterkt worden, want anders is achteruitgang onoverkomelijk. En daarom gaan wij voor een sterk bestuur waarbij de beginselen van good governance in acht worden genomen, waaronder effectief beleid, dus geen ad hoc beleid, maar effectief, doelmatig, planmatig beleid dat gebaseerd is op een nationale visie, waarbij wet en regelgeving zal worden gehandhaafd, gelijk, voor ieder, zonder aanziens
des persoons. En dat is waar wij voor gaan, goed bestuur en het versterken van de instituten. Het tweede waar wij voor gaan is het stabiliseren en het tot ontwikkeling brengen van de economie. We zitten momenteel als natie in een economische crisis en wij van A20 maken ons sterk om te komen tot duurzame ontwikkeling. Geen ontwikkeling voor een selecte groep, maar ontwikkeling die duurzaam is voor de gehele natie, waarbij we alle actoren, ook de midden-kleinbedrijven, erbij zullen betrekken en waarbij transparantie een van onze motto's zal zijn, zodat er openheid van zaken wordt gegeven. Verder is cruciaal het onderwijs. De jeugd is voor ons zeer belangrijk om hun goed en kwalitatief onderwijs te bieden. Dus daar gaan wij nader op zitten. Vervolgens gaan wij ook investeren in veiligheid. Want als we ons niet veilig voelen als samenleving, kunnen we niet goed functioneren. Dus veiligheid is cruciaal. En wij gaan ook andere sectoren die onderbenut zijn, zoals de landbouwsector, zoals het milieu, dat zullen wij ook nader op gaan investeren. En zaken gewoon op orde gaan stellen. Nadere ordening bij de exploitatie van onze natuurlijke hulpbronnen, zoals de goudsector, de houtsector. Kortom, wetgeving als basis en handhaving van die wetgeving, dat is waar wij ons sterk voor maken. In hoeveel districten zal A20 participeren? We gaan participeren in alle districten. Wij roepen de mensen op om voor ons te stemmen, alle districten. En alle lijsten zijn al rond? We zijn bezig ermee. De meeste zijn al rond, zeker 8 zijn al rond. We zijn alleen nog bezig met 2 andere districten waar wij dat nog moeten afronden. Waarop letten jullie vooral? Wel, een van de dingen waarop we letten is dat mensen van onbesproken gedrag zijn. Dus geen vonnis mogen hebben. Dat is iets waarop we letten. We willen niet hebben dat mensen met een vonnis op de kandidatenlijsten komen. Suriname heeft een ander soort leiderschap nodig, een ander soort rolmodellen nodig. En we letten daarop. En we willen ook hebben dat die mensen heel vroeg, voordat ze zijn ingeschreven op die kandidatenlijst, moeten aangeven wat hun vermogensstaat is. En dan is dat nog niet alles. Ze moeten door een integriteitscommissie gaan, waarbij ze gecheckt worden. Want je kan zeggen dat je dit hebt en dat hebt en we weten niet van waar het komt. Dus zo worden gescreend. En na de screening dan worden ze dan gevraagd om toch nog een gedragscode en een integriteitscode te tekenen, waarbij duidelijk is dat wij als Surinamers, als we voor ze stemmen, dat we kunnen rekenen dat ze zullen doen wat wij het volk hebben beloofd en niet iets anders, dat ze weglopen met de zetels en brengen naar andere politieke partijen. Dus dat willen we niet. En bij mogelijke zetelwinst, hebben jullie al nagedacht met wie jullie willen samenwerken? Eerlijk waar, voor ons het is het meest belangrijkste, en mensen gaan dat een heel vreemd antwoord geven, is dat we de belofte en het verhaal en de boodschap kunnen vertellen dat je een ander soort politiek kan hebben. Kijk, persoonlijk als predikant was het niet nodig voor mij om in de politiek te stappen. Maar daar er gebrek is aan moraal en ethiek binnen de politiek en iedereen schreeuwt dat politiek vies is, heb ik gezegd na overleg met mijn heren daarboven, laat mij toch erin stappen en laten wij toch tonen dat het anders kan, dat je wel rechtgeaarde Surinamers hebt of leiders hebt die corruptiegevoelig zijn. Iedereen, ze houden ervan om te zeggen dat iedereen heeft een prijs. Wel, Rijmen heeft geen prijs. Rijm is al gekocht met het bloed van het lam, dus hij heeft geen prijs. Wat hij wil doen is tonen dat wij dienstbaar leiderschap kunnen demonstreren door hard te werken voor land en volk. Dus daarom is het nodig dat wij mensen vragen om op A20 te stemmen. Omdat we het bewijs willen leveren dat we wel in staat zijn om zonder corruptiegevoeligheid een land te leiden. Zonder tjoekoe. Je merkt dat iedereen vraagt wanneer ze nu gaan zitten in een politieke partij. Wat heb je voor me? Je zit Miko, je pot minima positie. Ga ik op een lijst? Die rotzooi willen we niet hebben. Wat we willen hebben, we zoeken naar rechtgeaarde Surinamers die ready zijn om het land te herbewapenen, herop te bouwen en te brengen op een hoogte waar Suriname nog nooit eerder is geweest. Wij kunnen bewijzen dat er mensen zijn, en ik geloof dat sommigen van ons hier ook een van die mensen zijn, dat we daadwerkelijk een ander soort Suriname kunnen produceren die er nooit was. Een Suriname waar vooral mijn jonge dochter van 4 jaar en die andere van 9 jaar en ook uw kinderen en uw kindskinderen kunnen zeggen, Akondre die dit gezegend. Het is al gezegend, maar het zal nog meer gezegend zijn als u A20 de gelegenheid geeft om het te besturen. Ja, was het makkelijk om het waarborgsom op te brengen? Nou kijk, als men een wet heeft
heeft gemaakt dat we een waarborgsom moeten betalen. En dan ga je kijken, heb je recht van bestaan. Dus dan ga je leden oproepen. En de leden hebben goed gereageerd. En iedereen heeft een bijdrage gegeven. Ik wil van deze gelegenheid gebruik maken om alle leden, alle vrienden en alle sympathisanten te bedanken. Dat ze het geld samen hebben opgebracht. Zodat we vandaag hier kunnen staan en zeggen dat we ons ingeschreven hebben. Bij geen zetelwinst krijgt u dat geld niet terug. Wel, we doen het niet voor het geld, we doen het voor het land. En als je land wil tonen dat het een andere richting op moet gaan, moet je bereid zijn om voor het land op te offeren. Je moet bereid zijn als persoon je op te offeren voor het land. Dus het gaat helemaal niet om het geld, het gaat om het welzijn, de toekomst, de welvaart van de Republiek Suriname. Hoe zal u 20 zetels gaat? Ja. Ja, wij doen geen zaken waar wij geen verwachting van hebben. En wat wij hebben gezien is dat Suriname zoveel potentie heeft. Maar niet dat alleen, maar dat er ook Surinamers zijn die nog steeds rechtvaardig zijn. Die nog steeds hun schouder onder het werk willen zetten. Die nog steeds houden van Suriname en van de Surinamer. En omdat wij dat geconstateerd hebben, hebben wij de overtuiging dat we het allemaal beter kunnen in en met Suriname. En daarom geloven wij dat Suriname ready is voor een compleet nieuwe wind. Het gekenmerkt wordt door rechtvaardigheid. En daarom zijn wij ervan overtuigd dat wij wel zetels binnen zullen halen. Hoe zullen jullie nu campagne? Ik heb begrepen dus dat u eerder in programma's heeft gesproken over een technisch kabinet. Heb ik het goed? Absoluut. Kunt u het nader uitleggen wat u bedoelt met een technisch kabinet? Ik ga mijn... De burgerij en moesje van Abrabroodje. Ja, ik doe mijn deel en dan we ik serena do atra deel. Dus het is een nice combinatie. U hebt gemerkt dat we kiezen dat niet alleen de voorzitter praat, maar dat we kiezen dat iedereen die kundig is en kan praten en technisch en deskundig is, allemaal dat ze in staat moeten zijn om de boodschap van A20 te kunnen verkondigen. Dat is eigenlijk de stijl die wij kiezen, de nieuwe politiek, waarbij wij niet willen hebben dat mensen zich richten op één persoon, rijmen op een partij, dus omdat men op rijmen moet stemt op rijmen. Nee, we willen juist hebben dat men nu kijkt in deze tijd naar wat is de ideologie van de partij, wat is de boodschap van de partij. Daarom is de boodschap van ons veel meer belangrijker dan alle andere dingen. We willen dat mensen de awareness krijgen vanaf onze intrede in de politiek dat het anders kan. Dus hoe want ik moest je dat we wanneer op een technisch kabinet, zo een technisch kabinet, een technisch kabinet, nou een kabinet p je kiest regeerverantwoordelijkheid dat alles maar stranamang zijn in staat dat de beste man op het gebied dat hij ook op minister van hoe doet je openbare werken wie aan de in A20 wie is aan de politieke partij wie is aan de mij taki a-politiek aan een bemoei in politiek aan een technocraat dat wie ook actieman dat hij of ook 3 voor maanden de actie de man dat we kiezen het beste voor een man dat hij voor een man dat hij kan chara afvallig voor chara aan ministerie dat wie etaki a recht a right person op a right place dat want taki wie saben de een vrouw aan een abis jiwi. Ja, sami wantagi moesje voor leggen uit. Na ala trasrana man sa uwan leggen uit dat na no na ateng dat umusreka kondre. A kondre no dat op een kruispunt. En if no de une duen trafasi ano go bunanga unu. En dat unu etaki une acceptera san dat die omdat no fosrana man de die ap koni en die ap de atitap a juiste presie sama yep willen akon. Dus te tak abra wan technisch kabinet, unetak abra partij politiek, unetak abra vriendjes politiek dat na omdat kan de na wan negje voor meneer Remo of na was, maar die misabi dat daarom wopoti of dat omdat was maar A20 daarom ook is van pas. Nee. Wat zullen jullie nu campagne voeren door de maatregelen van COVID-19? Wel, u merkt dat we heel wat jonge mensen in ons midden hebben, deskundigen. Misref kan de abif go live op Facebook. Dus we gaan de social media gebruiken. U merkt dat we gekozen hebben om bewust met een kleine groep te komen. Omdat we een deskundige in ons midden hebben, meneer Max Huizen, die vanaf dag 1
bijna een maand geleden gezegd heeft dat dat corona, if we tap de grens, dat is een probleem. We zien nu wat de gevallen zijn. Het is heel moeilijk nu. Dus wij zeggen, wij gaan alle wetten in acht nemen en proberen om campagne voeren op een zodanige manier te doen dat we in acht nemen dat Suriname en Surinamers hun volksgezondheid niet in gevaar komt. Wat belangrijk is, wat u moet weten van A20, ik ga van de gelegenheid gebruik maken. A20 is niet een politieke partij die strijdt tegen andere politieke partijen. We strijden ook niet tegen personen in andere politieke partijen. A20 is een politieke partij die strijdt tegen fundamenteel onrecht. Dat want taki, u gaat nooit merken dat wij praten over andere politieke partijen. We hebben die tijd niet. Wij willen oplossingen hebben. En als die oplossingen zitten bij andere politieke partijen die een deel van die oplossingen willen kunnen brengen, dan willen we samen in de toekomst, wanneer het technisch kabinet wordt geregeld, we samen met hun werken. Dus we elkaar alles aan op. Zeker na coronavirus no de. Voor no denkelijk oppositie na coalitie, maar voor denkelijk wan stranamang. Dat we af van in attendisi. In attendis no man moest proberen voor score politiek omdat verkiezing voor de deur. Mi aan politiek man, mi aan priki man, dus moet tegen van sande. Wat we nu hebben is respect voor elkander, begrip voor elkaar. Kan de no de, we vinden dat een leiding van countrynemen no de daadkrachtig top genoeg. Yunus don drapen, Yunus de drapen, sa van jou doen, sa doen, alles masaka leveren een bijdrage. Leveren een bijdrage, zodat Stranano kies, want no de me begrijpen wat voor geval ba, voor Stranano kies 5 na 18 na 9 geval, una dede gado kibru, una dede ete. Dus laten wij als Surinamers in deze dagen bij elkaar komen, met elkaar de collega kerkieman van mij, ko begi, ko karna masra in de DDC, voor gado kan tjouwen kinky, niet alleen in Suriname, we in een heel grond tapu, want je begrijpt, if avondklok stel in Tidenity of Tamara, dan als een sweetie. Maar if we horen naar de wetten en alles maar leveren bijdragen en doe zang de deskundige tegen dan de politiek, dan gewoon dat die wie wanneer van Sandisi moeten nou tapu snel en wie wanneer voor go bakken naar orde van de dag en dat bakken dat die kan doen een verkiezingsstrijd. Maar in attendis met roepen alle politieke partij op voor de mijn oude voorganger voor de eerlijk aan elkaar, doe fair play. En allemaal proberen voor leveren een bijdrage en proberen voor score in attendis. Alternatief 2020, want het kan anders, want travas de.